I think the world is amazing. I think that life can be great to us. Sometimes the future is blazing, baby. Next day around in the sunshine, you better step out and usher in us. Before you break down, be strong. Come along, get out in the sunshine. Get out in the rain. Get out in the open, and you will be happy again. Nou, het is nou de brandweerauto geweest. En toen zoek ik in eerste instantie een camperkamertje van het gedeelte wat erop zit. Maar dat weer te liet en het weer te vier verrotten, dus toen ben ik helemaal naar je bakker opzetten. Want de man nogal wat in, hè? Ja, 8 man. Dat is net een liedje. Nee, we hebben ons best gedaan. Ja, nee, 6 kids. Dus ja, die moeten ook ergens plek hebben. Ja. Ja, en bestaande campers, nou ja, dan moet je als een grote joepen. En nu komen we het zelf indelen, dus dat is ideaal. En waar ging je hem dan heen? Italië. Ja, heerlijk. Maar dat is nogal nou niet lijkt het mij. Nou, valt mee. Valt mee. Het valt ons elke keer weer mee. Soms gaan we auto's stellen, bijvoorbeeld hoeveel rode auto's je ziet. Nou, en dan wie de meeste heeft gewonnen. Of een potje kaarten. Oké. Tekenen. Maar het is voornamelijk alleen maar slapen. We zitten hier wel aardig rustig meestal in de bus achterin. Jawel. Wie vind je mij dan het meeste herrie, Oors? Ik denk hij daar in de hoek. Hij heeft nooit de mond dicht. Altijd maar doorpraten. Hij werkt de hele dag door. Ja, hij? Ja. Naast hij één keer zijn mond kan houden, werkt hij nog steeds door. Ik praat de hele dag door, daar had ze wel gelijk in. Op school heb ik daar ook best wel vaak straf om, te veel praten. Maar ja, er moet toch iemand de stemming er een beetje in houden, toch? Ja. Maar kun je hem dan wel wat sliepen als je mooi zou buikel lezen? Ja, jawel, want we hebben een slaapzak. Pletten mij is een beetje heel erg. Wat doe je? Ja, best wel hard een beetje een pletten in dit hoekje. Wat is zo? Nou, het valt wel een beetje mee, maar Oké. Lars die rolt best veel soms. Ja, hij plet hem. Ja, kijk zo. Of hij plet mij, of hij plet Oké, maar en had er nou hier een skatelid? Ja, dan stinkt het gewoon. Ja, naar buiten rennen. Raam openzetten en naar buiten rennen. Dat is het enige wat je dan kan doen. Maar het is wel gezellig. Ja, Nou ja, dat wel. ik kan niet Ik slaap. ben er ook wel op uitgekeken dan. Ik ben blij dat ze in haar bed luistert. Ja, nou. Ja, maar eigenlijk is het niet handig. Als je die raam openzet en de deur staat nog dicht, je gaat naar buiten en je doet de deur weer dicht en je laat een dik scheet, komt er toch weer naartoe. Ga dan weer door het raam. Nee, je bent een gezellig stel, jij ik wel. Ja. En je moet ook een protte bekijksting hoe het was. Ja, het valt wel wat mee, hè. Nou, Ja, wel aardig, ja. ja, op vakantie wel, hè, de meeste tijd om even te zien. Ja. Dan, ja. Dus je bent direct het populairste ploeg van het veld? Nee, hè. Populairste niet altijd. Nee. We hebben een paar keer beleefd dat de meeste nergens stonden dat ze ergens doorstingen gewoon. Mogen ze 400 meter verderop stingen, zeg maar. Inpakken en wegwezen, hè? Dan, nou ja, dan zie je eerst een grote vrachtauto aankomen en dan springt er eerst een hoen uit. En dan is zij iets bij, nou, dan denk je wegwezen. Dan komt de luifeltjes komen in en dan stond ze 400 meter verderop. Hebben we een 3 keer beleefd, maar dat hebben we alleen maar wel om. Dat vind ik geweldig. Ja, dat vind ik mooi. Ja.